Pedalen. Je mist ze pas als je ze nodig hebt. Vandaag leggen we uit hoe je deze monteert. Op de meeste stadsfietsen en e-bikes zitten normale kunststof platte pedalen. Dat zijn deze. Er zit een linker en een rechter pedaal bij, een set pedalen. En die passen niet aan de andere kant van de fiets. Je herkent een linker pedaal aan de L die ingegraveerd is of aan de streepjes die je eigenlijk aan het schroefdraad ziet. Het rechter pedaal heeft die streepjes namelijk niet. Dit is het rechter pedaal. Je herkent het aan de R hier in het midden. En daarnaast zijn er geen streepjes aan de bovenkant te zien en zit een vlak. We gaan nu laten zien hoe je die monteert. De rechterkant van de fiets is de kant met de ketting. Als je op je zadel zit, dan is het ook de rechterkant van de fiets. Zo herken je dus links en rechts. Ik zit aan de linkerkant van de fiets, dus ik pak het linker pedaal. Hier doe je dan wat vet op. En je doet wat vet in het schroefdraad. Vervolgens pak je een beet, draai hem met de hand even handvast, draait hem naar voren. En vervolgens hou je het vast en draai je het pedaal naar achter en zit die vast. Dan heb je nodig steeksleutel 15, pedaalsleutel, om het laatste beetje stevig vast te maken. Het hoeft niet mega vast. Maar gewoon goed vast. Let goed op bij het indraaien. Gaat het niet makkelijk of twijfel je, controleer dan nog een keer of je echt wel links hebt of rechts hebt aan de juiste kant van de fiets. Als je dit namelijk verkeerd indraait, dan kan er schade ontstaan en moet soms wel de hele crank worden vervangen. En dit leidt onnodig tot kosten. Op sportieve fietsen zitten andere pedalen dan op stadfietsen. Op een racefiets heb je bijvoorbeeld de SPD SL. Dit pedaal heeft een mogelijkheid om hem in het midden met een inbussleutel vast te draaien. Zo, deze pedalen zitten goed. Klaar om een fietstocht te maken. Wil je nog meer tips en tricks zien over je fiets? Kijk dan een van deze video's. En anders helpen we jou graag hier bij Wantico Biking.